Met gepaste trots werden ze vandaag getoond aan het publiek. De 10 bronzen bijlen van de mensen die 3500 jaar geleden langs de Kleine Beerzen woonden. De bijlen zouden als een soort offer in de rivier gelegd zijn. En het opvallende is, ze zijn allemaal verschillend. Er zijn bijlen die afkomstig zijn uit het noorden, uit het oosten, Duitsland, denk ik. En uit West-Frankrijk, België en ook Engeland. Het is dus een zeer zorgvuldig samengestelde groep van bijlen. De bijlen zijn gevonden bij het werk aan de Kleine Beerzen, die weer de ruimte krijgt om te gaan kronkelen net als vroeger. Eerder werden er in dezelfde omgeving al een Romeinse villa en een grafveld gevonden en nu dus die bronzen bijlen. Een zeer gewild artikel in prehistorische tijden. Die bijlen waren belangrijk om het bos te kappen. Boskap was belangrijk omdat er akkers dan konden worden aangelegd. Maar daarnaast waren bomen natuurlijk belangrijk voor de huizenbouw. Die bijlen waren ook belangrijk voor het oorlogvoeren. Maar daarbij was het ook gewoon voor het slachtritueel belangrijk. Het was eigenlijk een multitool van die tijd. Voordat mensen brons konden gieten, moesten ze het doen met stenen bijlen. Een bronzen bijl is handiger. Veel handiger. Ze konden namelijk heel snel worden gescherpt weer. En vervolgens kon verder gegaan worden met de ontbossing eigenlijk van Europa. En ook dit deel is toen in de tijd ontbost, in de bronstijd. Is gelukt, hè, als je zo kijkt. Ja, ja. Vanaf morgen zijn de 10 bronzen bijlen van Hogeloon te zien in het Noord-Brabants Museum in Den Bosch.